Pedleo had beschreven 300 lever. We hebben toen nog. Ja, 300 lever zo bit geschreven waar ze niet staan zie. A boppen zo rio, mais bien zo une gani ama seulement me hamra d'amant. Linéaire, c'est qu'est-ce qu'il y a gani ama. Tu me l'amènes là, voilà. Je vais montrer. Helemaal zo levers als zo beschreven, helemaal zo beschreven gan Paul Fleury de Lang. Paul Fleury de Lang wa mapien de Paul Antoine Sanset. A hendes het leven zo meer garmee l'année un gars intimiste car toast quoi du la daar bien zo amorgrafim de we hem Gardivaria tu nakat chose connu ama la baie de l'Angle hein ni les royaumes de langue ni qui ama de langue la mama la Pérouse ama bien sûr rival has matehe ce que j'en espère moi bien sûr ama hey bezo ba tutula ou non Fleury de Lang en een dik martelot wa bela kanton c'est zo tutula en ja, en den vuur en hij disket wel juist een figuur waar ze doen door een mathematicien astronomer waar je mathematicien astronomer aan mij de Nebraska. Dus nemet unan Leo agagom die werden Fleury. Ja, helemaal laten we zeggen dienen de mij unen bom zo nal was zo nivelan mais wat tout le rival matehon la tragique expédition la Pérouse. N'avait que han wit jamais Fleury de l'Angle. A helemaal na jonget laket douano. Bueno. Bezo une zo gwet kan Alain Lozac du Zambrie gehad en zo waar Fleury de l'Angle. Een histoire keer. En ik wil het over doen bij Brochina doen. Hij honest nasiet ze. Waar blazon Fleury de Lang en Georgette de Kerouac. Amai. Blazon Fleury de Lang en Georgette de Kerouac actual. Ja, helemaal geen toa de nepi nakat Pieter Dillon waar ook nu een dus nenen ze Jano Tikopia nenen ze. Ik hoorde gaan toatse wat doet de wel nu door de Charles X aber die middelen recept maar bij gelvet een hanwe dus tu toatse ja heen zo dus een officer dus een Pieter Dillon nog haar returnen duren juist. Ik hoorde een koos die sturen naar mémoire koos sans het schrijven que jamais met Baroben in Caldera hij laat de Pieter Dillon ja maar het koos dus Larry Dean pendant had diovatimon aan een gold ba nenen ze Jan Vanicolo titula hij bela het Fleury de Lang ja Tikopia hij wakat henes met Tikopia zo kussen Vanicolo en deze maar in zola ba Vanicolo hein. Alors, là, on Pieter Dillon de glace drodenise, on a lancé, on a cadal, on a complètement. Non, maman, il m'a dit, écoute, ça. Ah non, que la connais. C'est là, moi, que lancé, ouais, on a hins, ja, hins, ouais. Toka treo, quoi, on a kat. A goudi pe vare reval, on kat, on a so, est-ce que de c'est va boire, Dieu. Ik wil nu wel juist bij onze moor pen tappen de RTSF de gitan de van de glas de van bandoor qua bij ons door. Oh maar du bij ahens ja hensel loise a gefuschetten ik kadje gaan blazen Fleury de l'Angle. Nou die duurt dus kealoer tegen de bâtiment de VH Brasse. En met douw handelen
bafons Pacifique d'une Vanicoro a une 2 meses d'une door avec het was que blazen allemaal de ter fleuren allemaal. Ja, helemaal wel nu de nieuwe beka de nee is ken ik ben tout batuen Van Nicolo zo inter het moment Jardin Merdia de Brest